grote problemen zijn met sargassum. En dat betekent dat er een recente toename is van dit drijvende zeewier langs de kust van Curaçao. En dat zorgt voor een zorgwekkende situatie. In 2 dagen tijd hebben vrijwilligers van de Sea Turtle Conservation Curaçao al 4 zeeschildpadden uit kritieke situaties gered. Dat is nodig, omdat als dat niet zou zijn gebeurd, de dieren waarschijnlijk niet naar de kant zouden kunnen komen. En ze kunnen niet ademen, omdat een grote laag zeewier op het water ligt. Daarom heeft de Sea Turtle Conservation Curaçao de noodklok geluid en gezegd dat er meer mensen nodig zijn om te helpen met dit werk. Het zijn geen op zichzelf staande incidenten meer, maar het sargassumprobleem komt steeds vaker voor. Daarvoor is meer hulp nodig en ze zoeken nu vrijwilligers onder meer voor het signaleren van zeeschildpadden in nood, voor assistentie bij reddingsoperaties en voor logistieke en praktische ondersteuning. Wie zich wil aanmelden kan naar de Sea Turtle